moet zeggen, sinds ik hier werk, ik voel me gewoon miljonair. Dat is gewoon zo. Ik voel me echt miljonair. Ik zit graag op het terras. Ik kom graag in restaurants. En dat kan ik nog ongestraft doen eigenlijk. Ik werk in de nacht. Wat wil zeggen, als ik uit die nacht kom, slaap ik. Overdag. Dan zie je ook niemand. En s'avonds komt mijn vrouw thuis. En die zie ik. En af en toe kom ik bij mijn moeder. Dus ik zie al heel weinig mensen eigenlijk. Ik leef al in een heel klein wereldje. Ik heb altijd Engels geschreven. Hè? Engelse liedjes. Ook als ik speelde en zo. Doe alleen maar mijn eigen ding. Nooit covers of zo. Maar dan, als je dan geen hits hebt of zo, dan is aan het spelen komen heel moeilijk. Dus toen ben ik les gaan geven. Gitaarles. God, wat schoon, wie zou het zijn met dat meisje op kamer Meugen. Dus ik dacht van ja, als ik dat Limburgs moet gaan doen, moet je daar echt helemaal vol voor kunnen gaan. Dus op het moment dat ik dat had ik zoiets van, maar dan kan ik geen les meer geven. Dan moet ik me er helemaal op richten. Dus toen had ik zoiets, ik moet werk hebben. Ja, en zo ben ik hier eigenlijk binnengekomen. Dus sinds die tijd geef ik ook geen les meer. Duizend verhalen, duizend gedachten, duizend verlangens, gevangen onder één dak. Duizend keer afscheid. Duizend verhalen, dat komt echt hier uit het hotel. Dat is echt hier ontstaan. Kijk, in zo'n hotel, er komen zoveel lui. Wat doen die als ze gaan eten of wat ze... Ja, kallen, moelen. Personeel heeft verhalen. Hier in de herenkamer, sigarettenrook, verhalen. Dat is zo ontstaan, dat liedje. En ik hou meteen de titel, Duizend verhalen. Duizend keer afscheid. Kijk, iedereen leeft eigenlijk in die kleine wereld als je alleen is. Hè. Misschien dat daarom die liedjes zo klein zijn en dat er eigenlijk weinig te vertellen is dan alleen maar over tomaten en eieren en spek. Hè. Alles wat in het groot, dat is allemaal buitenkant. Want je moet je natuurlijk een beetje aanpassen aan de mensen om je heen. Hè. En daardoor ga je misschien anders doen dan dat je eigenlijk bent. Misschien als iedereen nachtwaker zou zijn, was de wereld een stuk vredelievender misschien wel. Hè? Dus iedereen moet nachtwaker worden.